Is het erg dat een schilderij nep is? Dat het nagemaakt is door een meestervervalser? Hier in Vledder in Drenthe vinden ze dat erg. Maar ze hebben er wel een sport van gemaakt om al die valse kunst te verzamelen en er een heel goed verhaal bij te vertellen. Dit is het Museum voor Valse Kunst in Vledder. We zitten in het oude gemeentehuis van het dorp Vledder. Dat was 25 jaar geleden nog, of tenminste 26 jaar geleden nog gemeentehuis. En toen hebben mijn man en ik dat oude gemeentehuis gekocht en daar onze verzamelingen in ondergebracht. Mijn man die verzamelde ontzettend veel grafiek, hedendaagse grafiek. Drentse kunst, nadat hij van zijn vader Drentse kunst erfde toen zijn vader overleed en zijn moeder was al overleden. En glaskunst, dat deden we vooral samen, want daar reageerde ik nogal enthousiast op. Toen wij hier naartoe verhuisden, toen vroeg ik op een gegeven moment aan mijn man, wat doen we met de valse zooi op zolder? Want we waren een paar keer bedonderd bij het aankopen. Of de aankoop van een veiling bleek toch niet te zijn wat het verondersteld was te zijn. En we hadden ook iets gekocht bij een hele chique kunsthandel. En dat bleek ook hartstikke vals achteraf. Maar in ieder geval, toen vroeg ik aan mijn man, wat doen we met die valse zooi op zolder? Moet ik die weggooien? En toen zei mijn man, nee, weet je wat? We gaan een valse kunstafdeling beginnen. We hadden hier een bovenverdiepingje, hier bovenop. Het oudste gedeelte van het gemeentehuis. En in die 3 vertrekjes hebben wij de valse zooi opgehangen. Aangevuld met dingen van vrienden, van kennissen die zeiden, oh, ik heb ook nog wat. En we waren naar Azië geweest en daar hebben we ook nog wat schilderijen gehangen. Want mijn man zei, het is leuk om een verschil tussen een kopie en een vervalsing te laten zien. Dus dan kun je ook dingen uitleggen, want we komen allebei uit het onderwijs. Dus we willen mensen al wat leren, net als jij dat doet. We waren nog geen week open, 25 jaar geleden. En we hadden alles uitgelegd aan de pers. En waar schreef de pers over? Over die valse kunstafdeling. Want dat hadden ze nog nooit meegemaakt. Dat er een paar van die gekke valse kunst gaat ophangen. En we waren nog geen week open of daar kwam het eerste echtpaar uit Leeuwarden met een vervalsing. Althans, zij dachten dat ze een echte Chagall hadden gekocht. En ze vroegen aan ons, wat denken jullie ervan? Nou ja, we hebben het plaatje uit een boek gezocht en laten zien, kijk, het staat in spiegelbeeld. Dus een of andere vervalser heeft hem nagetekend. Ja, en dan komt hij in spiegelbeeld afgedrukt. Ja, dan is hij niet echt. Daar is het mee begonnen. Met die, dan moet ik me even goed aanwijzen. Daar is het mee begonnen. Dit is de meest recente... aanwinst. Aanwinst, ja. Geen aankoop, want jullie kopen niks. Nee, we kopen niks. Nee, aanwinst is het. Nee, we worden bedolven onder de valse kunst, dus we hoeven niks aan te kopen, sowieso niet. Oké, dat is mooi. En we willen het ook niet bevorderen natuurlijk, de valse kunst. Ook zo. Het is onze laatste aanwinst. Die kwam door Bert Voskuil, dus de schrijver van het boek Meestervervalsers. Mm-hmm. Die hield hier een lezing in het museum en die bood dit aan ons aan. Okay. Ik dacht, nou, wat is het dan? Ja, het is een Martine, dat is de eerste aanwinst. Zelfde serie. En ook gemaakt door dezelfde vervalser, Geert-Jan Jansen. Oké. Ik zeg, nou leuk, zit er nog een verhaal achter? Hij zegt, ja. Hij zegt, dat is gemaakt in de vroege periode, zeg maar, van Geert-Jan Jansen. Ja. Die had een drukker, die werkte in een bollenschuur. En die drukte al dat illegale werk voor hem af. Maar op een dag was de politie op spoor. En toen zei die Geert-Jan Jansen, die belde die drukker op van, joh, pas op, de politie komt eraan. Weg met al die spullen. Hij heeft die gauw alles onder zijn bed gestopt. Hij heeft er 2 maanden op geslapen. Toen heeft hij dat onder dat bed vandaan gehaald. Heel strak opgerold. En dat is 20 jaar opgerold gebleven. Heel strak. Ja. En een van die dingen uit die rol was deze. Ja. Ik zeg, nou, dankjewel, leuk verhaal. Maar ik zeg, wat zit er nou doorheen? Ja, zeg, daar zit iets... een soort een werk doorheen. En ik herkende het. En verdomd. Dat schilderij. Ja. Als je hem omdraait, zie je het helemaal. Het is gewoon afgedrukt. Ja. En dit schilderij, of deze zeefdruk, die hadden we. Ja. En we wisten niet wie de vervalser was. Maar dat weten we nu wel. Toen kreeg je deze en toen dachten we van, nee. Ja, opgelost. Cold case opgelost. Ja. Gerrit Rietveld is een hele beroemde ontwerper van onder andere gebouwen, stoelen enzovoort. En wij
wilde altijd al zo'n Gerrit Rietveld stoel hebben. Dus op een gegeven moment hebben wij de blauw-rode stoel van Gerrit Rietveld gekocht. En die stond bij ons. Maar het grappige was, we kregen een keer een echtpaar uit Emmen hier. En die hadden er ook een en die hebben ze aan ons geschonken. Nou hebben we er dus 2. Maar nou vraag ik altijd aan de bezoekers, welke van de 2 is het echte Gerrit Rietveld ontwerp? Ja. En dan, dan gaan bezoekers die gaan dus kijken en de helft zegt van nou deze is zo slecht qua hout. Dat zal wel de echte zijn, want die is oud en die is te gladjes. En sommigen zeggen nee, die vind ik veel mooier. Maar daarna laat ik altijd ook 2 mensen erin zitten. En dan gaan mensen zitten en dan zeggen ze van, zit prima eigenlijk. Ik zeg altijd, ja, op radio en televisie zeggen ze altijd dat Rietveld die ontwerpt meubels waar niet in valt te zitten. Ik zeg, probeer het straks maar, je kunt er prima in zitten. Nou, dat gaat prima. Nou, en dan gaan ze in deze zitten. En dan blijkt al, ten eerste, die zitting is veel te lang. Ja. En hij is ook veel te breed. En als je gaat leunen, dan schiet je eraf. Dus daar heb ik altijd veel succes mee. Dit herkennen we. De Mona Lisa natuurlijk. Die hangt hier. Het lijkt net wel, net niet, vind ik. Nou, veel mensen zeggen hij is veel te groot. Ja. Want ze denken dat de echte kleiner is. Nee, maar het is precies de exacte maat. Oké. Alleen in het Louvre, waar de echte hangt, lijkt hij kleiner omdat hij in een grote witte muur hangt. Ja. En je ziet het van een afstand, dus hij lijkt kleiner. Maar het is precies een goede maat. Oké. Dus dit is een kopie uit Vietnam. Echt nageschilderd. Dus het is geen poster. Het is echt nageschilderd door iemand. Alleen, ja, de kwaliteit is deze niet zo geweldig. Ze heeft lippen gestift, deze. Ja. De vingers lijken net worstjes. En die mysterieuze glimlach is het toch net niet. Ja, net niet inderdaad. En veel mensen vragen, waarom is hij nou zo groenig? Ja. Nou, dat komt eigenlijk omdat die mensen die schilderen eigenlijk alleen maar van foto's af. Die hebben de echte nooit gezien. Mm-hmm. En als zo'n foto niet goed is, dan krijg je zo'n beetje groenige. Als die foto groenig is, dan krijg je een groenige. Want dat schilderen ze gewoon na. Ja. Ze hebben geen idee wat ze aan het schilderen... Ja, ze weten dat het de Mona Lisa is. Maar ze schilderen van een foto. Dat is de enige referentie die ze hebben. En hier zie je zo'n man. Die is gewoon die Canaletto aan het naschilderen. Van een foto af. Ja. Hij had hem in zijn hand. En dan krijg je deze. Nou, op zich is dat helemaal niet gek. Dus prima gedaan, maar... Het is het net niet. Het is het net niet, nee. En dit vind ik een hele bijzondere... dit is ook weer zo'n kopie uit Vietnam. En dat vind ik zelf een heel bijzondere schilder. Arcimboldo. Hè. Dat lijkt heel erg modern. Ja. Het lijkt wel Salvador Dali of zo. Maar deze meneer werkt al in de 16e eeuw. Dit is een kopie van de schilderij uit 1573. En Arcimboldo werkt aan het Hof in Praag. En zijn opdracht was de gasten die er kwamen te schilderen. En dan op een leuke manier. Oké. Nou, dat deed hij bijvoorbeeld in fruit. Ja. Maar ik denk niet dat iedereen blij is geweest met zijn portret. Want als je zo wordt afgeschilderd, dan denk je van nou, die hoef ik niet mee naar huis. Maar dit is dus een kopie en dat betekent dat het een afdruk is? Nou, het is echt nageschilderd. Oh, het is nageschilderd. Echt met een penseel is het helemaal nageschilderd. Ja. Ik vind het best knap hoor, want ja, ik kan dat niet. Maar, nee, maar, want wat is dan het verschil tussen... je hebt namaak en vervalsing. Ja, wij zeggen kopie en vervalsing. Oh, kopie en vervalsing. Ja, en een kopiemaker mag altijd, als je het maar niet verkoopt als echt. Want dan is het vals. Ah, okay. Het gaat om oplichting. Ja. Je gaat mensen mee oplichten met iets wat het niet is. Dan is het vals. Maar een kopie maken, nou, dat is allemaal niet het probleem. En de meeste werken die in deze vleugel hangen, zeg maar, dat zijn echt vervalsingen die ooit als, voor zover we weten, als echt zijn verkocht. Als echt zijn verkocht, ja. Waar de mensen mee opgelicht zijn. Ja. Dat is vals. Nou, dit is, vind ik een van onze leukste artikelen, ja. Werken. Objecten, ja, objecten, ja. Die we hebben. Han van Meegeren, de bekendste vervalser van Nederland. Die werd op een gegeven moment zo bekend dat ook mensen veel echte schilderijen, want hij maakte niet alleen vervalsing, hij maakte ook eigen werk. Okay. En hij werd zo beroemd dat zijn eigen werk werd veel geld waard. Want mensen wilden opeens een echte Han van Meegeren hebben. En wat gaat er met dure kunst gebeuren? Die wordt vervalst. Dus op een gegeven moment werd Han van Meegeren zelf vervalst. En dit is een
valse Han van Meegen. Je ziet hier staan de nephandtekening Han van Meegen. En je ziet hier, dat moet een reflectie zijn. Ja, Maar dat lijkt meer een meeuwenflats. Dat is het niet. Nee. Zou Han van Meegen zelf nooit zo gedaan hebben. Zou die dat een stuk beter doen. De meestervervalser. De meestervervalser, ja. Wauw. Goed verhaal ook weer, ja. Vind je het leuk om allemaal beroemde schilderijen samen te zien in één gebouw? Dan kun je dus prima een dagje naar Vledder komen. En dat dan een deel van de kunst vals is, dat mag je dan even vergeten. Check weetjedatookwéér.nl voor meer informatie over deze video's. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je graag in de volgende.